Het Fries Museum en het Keramiekmuseum het Prinsessenhof weten nog net krijgt wat ze dwaas zullen, maar de €180.000 die ze kregen hebben van het Mondriaan Fonds. Het Fries Museum is goed voor een ton en het Prinsessenhof voor €80.000. Het yield maat broekt worden voor onkeerpen dit jaar naar een collectie moderne beeldjes in de kunst. Beide musea hebben nog geen concrete plannen. Op N350 tussen Holwert en Blijen wie een justerjoen kwaad na elkaar 2 ongelukken. Een auto reed terug klaai en modder op een dik in een slip en bedaar in een greppel. Een paar minuten later kwamen op dat plak een motordel. Die motor die slipt ik. Meerdere politieauto's en een ambulance binnen oproepen, maar de verwoenings voelde het daar. Drokte bij het inzamelpunt van het Rode Kruis in Ljouwert. Meesten bingen daar kleding, vooral winterkleding van vlechtelingen. Het Rode Kruis vargt voor de opslag en de uiteindelijke verdieling van het woord. Het depot op industrieterrein Skinkerskans in Ljouwert is juist de hele dag open. Joen en vannacht komen ze op mist of dichte mist. Het wordt 6 graden. Morgen bewolking, mist, maar ik nog wel wat zinnen. Temperatuur dan 12 graden. En het stiet een matige en vrij krachtige zuidestenwind.